In deze video laten we je zien hoe je gemakkelijk foto's en bestanden kan delen van en naar je tablet. Dit kan via Mijn bestanden of via Galerij. Zo kun je op verschillende toestellen bij dezelfde bestanden. Je volgt hiervoor dezelfde stappen. Open Mijn bestanden. Ga naar Afbeeldingen. Druk rechtsboven op de drie puntjes. Druk op Delen. Selecteer de map die je wilt delen. Druk onderaan op Delen. Selecteer Delen via Wi-Fi Direct. Je ziet hier alle beschikbare apparaten. Zorg ervoor dat je op het ontvangende apparaat ook verbonden bent via hetzelfde wifi-netwerk en dat wifi direct aanstaat. Selecteer het apparaat waarmee je de map wilt delen. Je kan ook een selectie aan foto's versturen. Dit doe je als volgt. Druk op Afbeeldingen. Selecteer de map met de foto's die je wilt delen. Druk rechtsbovenin op de drie puntjes. Druk op Delen. Selecteer de foto's die je wilt delen. Druk onderaan op Delen. Je kan nu kiezen uit de verschillende deelmogelijkheden. Bijvoorbeeld via Samsung Cloud Drive. Druk op Samsung Cloud Drive. Druk op Map maken. Geef de map een naam. Druk op Maken. Je hebt nu een map gemaakt en gedeeld in je Samsung Cloud Drive. Je kan deze op alle apparaten openen waarmee je bent ingelogd op dezelfde Samsung Cloud Drive. Zo deel je gemakkelijk je foto's van en naar je Samsung Tab. Meer tips over het gebruik van Android? Abonneer je nu op Android & You en bekijk wekelijks nieuwe video's.